Intro, intro, het was Vlaams zijn we weer bij hun stuk, of een entree. Moment overleefd. Ja, welkom in de nieuwe West-Vlaamse vlog weer, gasten. En vandaag zal het weer over mijn dag gaan. Ik heb hier een nieuw pakje, het is een groot. Dat is de Kickstarter en de nieuwe achterluid. We gaan het dus even uit de doos halen en we eens gaan monteren en al. We gaan er even vliegen, hè. Hupla! Oké, hier zijn we weer, met vandaag een kleine doos. We gaan dat hier een keer open doen, hè. We gaan dat benoemen en mes van eerst. En we moeten voorzichtig zijn dat we weer niet kapot snieten. Weer, ik kan er nooit tegenkomen, die gasten. Allee, doos open. We gaan er hier aan beginnen. Hupla. Hopla, aan mijn vingers. Heb je dat al een keer tegenkomt, dat je zodanig content was van een pakje te krijgen, en dat je hun toekomt met het mes erin. En dat eigenlijk hun ook kapot was of dat je er schade gedaan had. Heb je dat al een keer tegenkomt, ik heb al zo ooit een keer. En dat is echt wel gebeurd. Ik heb ooit een keer ik had nieuwe slips besteld. Dat komt hier toe. En ik veel enthousiasme, mijn nieuwe slips, knap, dat plastiekje van dat tussen. En ik doe het met een slip aan. Ik zei een keer in mijn bellen, godverdomme, wat is dat hier? Een heel gat in mijn bellen. Ik had gewoon in mijn slip geknipt en alle vier, het zijn 4 slips te open. En alle 4 de slips had ik gewoon geknipt vind. Alle 4 voor de vulbak. Dus ja, als je pakjes krijgt, voorzichtig open doen. Hè. Ik zie dat hier alweer gebeuren. Hè. Die man hier van Motorkit. Zijn dat weer goed aan boord gelijk. Ik zal het je direct een keer toe zijn. Weet je wat we weer gekregen hebben? Zelfs de Ossan. Dozenvullingen. Man. Dat is niet te skat nu met die gasten. Hier ze, en de dozen met dozenvullingen. Ik kan dat hier een keer toe, nee? Kijk een keer op. Zo'n grote dozen. Vul met dozenvullingen. Wat vindt dat? En als dat boom vuil zit, ga ik dat weer zijn naar die gasten. Hier ze. Met een nieuwe achterlucht. Vader zei dat Arne, je moest een smoked achterlucht. Ja, smoked. Voor ik was dat een beetje Chinese gasten, dus ik heb dat er net bezocht. Eigenlijk is dat een gerokt. Gerokt spek, gerokt espen, een gerokte achterlucht. Voilà ze, dat is hem. Met de kabeltjes eraan. Dat is wel een speciale gasten. Kijk, kun je dat ooit zien? De lucht ligt wel nog niet aan, en dat zo moet met ledlampjes zijn. Man. Dat vind ik echt wel hoe cool zijn. En ja, en het volgende is, ik had het idee dat er niet veel is, had ik 2 dingen man. Hier zie. Of vindt, dat is een zwaar spel, hè. En een professioneel zakje. Taki Hawa, Kickstarter. Het is in Chinees te doen hier. Maar nou een keer open doen, hè. En ik had dat besteld in het zwart. Maar ja, dat stekje voor te versmitten heb ik ook besteld in het zwart. Ik zei al, verdijk, ik had dat ook bestellen in het zwart. Een beetje meer zwart dan die brommer, dat was cool is. Kijk zeg, wel raar, maar hier al zo'n plastic genomen, dat is zo'n betere grip eerst. Brrr. Ja, hou, droog met dat plasticje. Hopla. En is hier dus mijn nieuwe Kickstarter en dat zo moet kunnen scarnieren. Wel, bij uit zeg ik. Voilà, ja, dat plooit dan zo naar buiten, of zo. Ik weet het eigenlijk niet. Maar toen ik een Kickstarter normaal zien, zo broem, zonder dat dat in mijn bus gaat botten. En dat was wel mijn bedoeling. Allee, en nu ga ik het meepakken naar beneden. We gaan dat allemaal gaan installeren in die bazaar. Godverdikke toch, met 3 van te klamp, het houdt er niet aangeraken. Hopla. Ja, gasten, like van met mijn voorlicht, dat was ook hele andere kabels en andere fiches dat moeten naast solderen en doen. Met dat is alweer juist hetzelfde. Maar kijk hier zijn. Mijn Kickstarter ook in elk geval aan, want wat je er nu kunt zien, is er een Kickstarter niet meer voor het moment. En dat is eigenlijk wel een betaalde, je moet toen dat knopje doen, vroom, zeg het toen. Maar ik vind dat veel eerst zo, vroom, dan kan je gaan stampen, ja. Juist like 30 gasten, ja, godverdikke toch. Hupplakee, dat is hier nog gemonteerd en al. Moet ik kijken, en staat er ook scoren in, hè. Taki Hawa. Taki Hawa, ik weet eigenlijk niet wat dat wil zeggen, pijl dat het merk zal zien eerst. Dan kijk je, ja, en dat plooit je uit, hup. En dan kan het dan zo naar beneden. Nu moet ik nog de ultieme test doen voor te kijken of dat op in mijn bus of niet. Maar dan hier direct een keer arrangeren, hè. Maar vind je als moet ik kijken, dat ik wel naar betaald zijn, hè.
dan toen ze een stok aan zeg. Allee, dat kan allemaal motten, hé. Ik vind dat, ja, nee, ik ga dat moeten weer zijn. Maar in de gasten, kijk, moeten nu naar de vis erin draaien en toen kan dat zo inplooien en doen. En dan moet ik naar welke kant dat plooit van eerst, dat het niet aan de verkeerde kant plooien. En ja, dat past. En, dat ik het hier kunnen zien, zo dat niet meer een botten met mijn bus, hé. Het is toch dat niet bokt, ja, anders zou ik echt nog moeten weer zijn. Even ertussen, moet hier kijken. Mijn bussen hangt op zijn plek, hè. Weet wel, in mijn vorige filmpje zat er nog een tussenstek tussen, hè. En ik moet een hele schuifwerk doen aan mijn peil. Nee, want zat hier zo'n onderpeil aan. Ik weet niet of je dat hier al kan zien. Ben niet even zeer, nee, ja. Of toch een beetje af, hè. Het zat dus uit de middenpeil aan ook. Dus die moest er wel onder, kan dat er wel onder gehaald, hè. Had er allemaal al live meegemaakt. Maar, heel die bevestigingspunten en al, dat moest eraf. Ik heb van eens een nieuwe voetplaat te kopen. Dat is een stekton voor de ondertang die veel kleiner is. En het zit er een voorzieningspunt onder voor zo'n grote peil. Ik zei altijd, bestaan. Ik heb dat een keer goed bekeken. He. En we hebben er dat achter gemaakt. We hebben er gewoon van een peil die eraan hong. We hebben er de stijl afgeschreven en toen kunnen behandeld wel dat niet zo bij rosten. Want ja, wat je schreven hebt, dat je toch met vocht en al in tralala aankomt, dat ze bij rosten, ja. Dus we hebben dat behandeld en dat is eigenlijk juist hetzelfde, lekker tacht, laat wij het recht en zo bestellen. Ik vind dat we er ook gedaan hebben, ja. Gezien dat de Kickstarter eraan hangt, kijk, konen als zo, plooit, hupla, hij last van. Gaan we hier een keer, ik kan tot de waarom. Gaan we een keer naar de achterlucht, hé. Dat zullen hier die vissen lossen zijn. En ja, toen dan nog een paar vissen lossen en doen ze eerst en de kabels wrangen en toen weer afspannen en in elkaar steken. En hopen dat het bazaar marcheert. Dat is pech, lampenkappen weg. Moet hier een keer gasten. Dat ziet er nu wel zo uit, hè. Ja, dat zou ook veel beter zijn. Hier is dat één lampje die erin zit. Voor eerst zelfs de gloeilamp en er zijn allemaal ja, ledlampen die erin zitten. Dat gaat veel beter zijn en veel schoner, ja. En een zwart eruit, ja, een zwart kapje, zwart, wit-achtig iets. Ja, smoken thee, gerokt thee, ja. Ja, hallo, je moet er wel aan studeren voordat ik kan afvallen, hè. Kijk ze zaten maar al staan en al. En er zit hier nu een tournavis in, waaraan dat kan zo kunnen draaien, want het zit niet ook nog vissen. Man. Maar dat komt al in orde. Moet ik goed worden, ja. Als ik mijn dag start, als die goed uit, schiet en bust die een klein beetje. Wacht, de kickstart weer in. Man. Dan moet ik kijken waar ik nog gearriveerd ben. Hopla. Hoor je dat, hè? Nou, een beetje net hoor. Ja, ik kan het al gaan rijden, van hier. Hopla. De kickstarter erop. Die. Stopgezet worden, want ik heb geen tijd meer voor die lampen te installeren, heel interessante boutique. Het is er al een week geleden dat ik eigenlijk begon ben met heel die tralala app te pakken en te doen. Dus ik zei, voilà, zeg, maar dat hier afronden. Het is wel machtig hoe dat we een dag skietbust en ploft door onder in de tunnel. He. Blijkbaar is dat door een echo, doordat dat een andere echo is, dat nog meer bust. Heel raar, maar toch wel. Binnenkort komt er een groene update aan mijn dag. Ik ga hier doen wat ik van plan ben. Je gaat ook nog mee kiezen en doen, maar kijk, wanneer al zeer een voorproevertje geven, wat staat er weer? Hopla. Oftewel, hier, kletsen. Oftewel, wacht, maar nou ik weer een keer, patat. Maar was het hier dat ik nog ging, hier zeg, bonka. Oftewel, Jackie. Ik ga er toen al een keer en mijn Instagram. Ik ga voor eerst alle twee de stickers bestellen en doen. En toen ik het tonen en demonstreren. En je moet toen kiezen wat er definitief moet aan hangen. Dat wordt de machtigjassen. Allee, merci voor het kijken. En pardon dat het een lange vlog is en dat de nachtlucht er nog niet aan hangt. Als ik hem eraan hang, ga ik hem zeker in een vlog steken. Maar het probleem is, iedere keer dat ik die dags afbreken, s'avonds, een dag erachter moet ik hem wel gebruiken om naar mijn werk te gaan.
anders moet ik met de velo gaan. En nee, dat gaat niet gebeuren. Dat gaat zeker niet gebeuren. Dus ja, dus moet je eigenlijk ook weer in elkaar zetten tegen zijn huis. En moet je eigenlijk ook een beetje vroeg in bed zijn. En dat is heel interessant op te kijken. Het is nu 8,5 euro. Pak ik 20 voor een 1. Tegen dat in de vlog nu nog in elkaar vast zit. Het zal ondertussen ook weer een 1 zijn. Toen nog een paar dingetjes regelen voor in de vlog. En tegen 10 zit ik in mijn bed. He. Allee, slaap alle gasten. En tot in de volgende vlog. He. Ik ga mijn best doen dat het zo rap mogelijk komt.